Geen Olympische Spelen, geen Mondiaal dit jaar, dames en heren. Dat betekent dat wij ook de minder fanatieke sportliefhebbers onder u een voorspoedig 1983 durven toewensen. Het eerste sportnieuws van het jaar komt zoals steeds uit het Braziliaanse São Paulo, waar op het eind van vorig jaar en in het begin van dit jaar de traditionele San Silvestre Corrida werd gelopen. Bij de vrouwen maakte Rosa Mota, ook al winnares vorig jaar, het Portugese succes volledig. Ze had meer dan 2 minuten voorsprong op de Zwitserse Bushuno en meer dan 3 op de Amerikaanse Cindy Wuss. Ook in Europa werden hier en daar Sint-Silvestre Corridas gelopen. In het Italiaanse Bolzano won Miel Puttemans de wedstrijd in een nieuwe recordtijd. Leon Schots werd tweede op 5 seconden van Puttemans en de Australiër Robert McDonald was derde op 7 seconden. In de Madrileense voorstad Valacara ging de zegenaar de Brit Steve Harris. De volgende ereplaatsen waren voor het Belgische.